Ik loop op straat, iemand ziet mijn hoofddoek en alleen om die reden haat iemand mij. Boom, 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 boom. Bang, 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 bang. Boom, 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 boom. Alles wat ik weet over de islam weet ik door de media, maar ik heb zelf nog nooit met een moslim gepraat. Dus ik bedacht, ik bel de moskee in Leeuwarden op om te vragen of wij langs mochten komen. En dat mag. Oké, hier is het dus blijkbaar. Ik moet zeggen dat het niet echt als een moskee eruit ziet. Maar we gaan het zien. Een soort clubhuis. Langskomen. Alleen nu blijkt dat nu we hier zijn, eigenlijk niemand in beeld wil. We mogen wel overal filmen, dus laten we onszelf dan maar een rondleiding gaan geven. Dus dan kunnen we ook wel even een kijkje nemen in de keuken. Ja, dit is eigenlijk gewoon een keuken zoals die bij mij thuis ook zou kunnen zijn. Even zien. Ja hoor, bestek, pannen, en de koelkast. Salam alaikum. Hallo. Mag ik verder komen? Ja, en schoenen daaruit doen. Schoenen uit, oké. Is er iemand die op beeld zou willen? Maar je bent niet op de beeld komen. Je mag vragen, je mag maar overal filmen, maar niet ons. Niet op beeld, nee. Oké. Dat was een leuke avontuur in de moskee, leuke ontdekkingstocht. Maar ja, qua inhoud heb ik wel wat vragen gemist die ik kon stellen. Gelukkig heb ik iemand in mijn telefoon die wel op beeld wil en die ik ongetwijfeld alles mag vragen over de islam. En dat is Marit-Anne. Hi, nu weer het echt. Ja, Shalina. Hi, we gaan gewoon knuffelen, Ja, toch? toch? Ik ben zo blij dat ik jou kan spreken, want ik merkte in de moskee dat sommige moslims toch wel het eng vonden om op beeld te verschijnen. Ja. Waarom is dat, denk je? Ik merk zelf eigenlijk ook elke keer als ik naar buiten kom met iets dat ik behoorlijk veel haatreacties krijg. Puur om het feit dat ik een hoofddoek draag. Hè. Want als ik bijvoorbeeld op Twitter iets post en ik heb een profielfoto met een hoofddoek. Ook al is het ongeveer hetzelfde als wat ik zeg vorig jaar of 5 jaar geleden toen ik nog geen hoofddoek draag. Ja. Krijg ik opeens een hele andere reactie. Wat doet dat zelf met je? Het idee, soms grijpt me wel erg om het hart dat ik denk van ik loop op straat, iemand ziet mijn hoofddoek en alleen om die reden haat iemand mij. Ja. Dat komt af en toe wel heel heftig binnen. Ik denk van waarom? Wat kunnen wij daaraan doen? Hoe kunnen we het in de toekomst eigenlijk verbeteren? Ik denk dat het een kwestie is van bruggen slaan. Onbekend maakt onbemind, dus maak het maar bekend. En dat scholen een bezoek willen doen aan de moskee. Nou, dat is nu heel veel ophef over, maar ik vind het een heel goed plan. Maar doe niet alleen de moskee. Doe de kerken, doe de verschillende kerken, doe de synagogen. Ga om mijn part naar een boeddhistische tempel. Leer elkaar kennen. Want er zijn altijd zoveel meer overeenkomsten dan dat er verschillen zijn. Mag ik jou heel erg bedanken? Ja, jou ook. Knuffel geven. Ja. Ja, dankjewel voor het mooie gesprek. Alsjeblieft. Ja, bedankt. bijzonder dat je het wou doen. En graag gedaan.